coronatijd. Iedereen heeft het erover en het is geen leuke tijd, maar jullie hebben van alles verzonnen om die tijd goed door te komen. Hoe blijven jullie zo positief? Positief is natuurlijk hoe je erin staat als horeca zijnde. De horeca ging natuurlijk dicht. En als eerste denk je aan je gasten die je gaat verliezen. Die je de komende tijd in ieder geval niet meer gaat zien. En om dat dus op te pikken, wat we heel graag in stand willen houden. Ik zeg al stam, maar het zijn allemaal stamgasten. Hebben we allerlei dingen bedacht om toch het contact te behouden. Zoals stamtelevisie en bingoavonden en de Coffee to Go uiteindelijk ook is erbij gekomen vanaf oktober. En zo kunnen we de praatjes weer houden. En niet te lang natuurlijk, mensen moeten dan wel weer gaan. Maar dat is wel het mooiste wat we hebben kunnen doen. Contact houden. Zo blijft iedereen een beetje betrokken bij elkaar. Ja. Ja, en ja, die Coffee to Go, hoe werkt dat bij jullie? De Coffee to Go die is elke vrijdag, zaterdag en zondag. Op vrijdag van 12 uur tot 4 uur. Zaterdags van 11 uur tot 4 uur. En zondags van 12 uur tot 4 uur. En daar hebben wij soepen. Soepen die worden gemaakt door onze Willem. Snets, goulashsoep. Snettijd is nou een beetje voorbij, dus dat wordt nou weer groentesoep. En wat hebben we nog meer? Toon, die waren natuurlijk de pulled pork. Volgende week zaterdag. Ja, dat is gewoon een lekker broodje vlees. En dat doen we af en toe, pulled pork. En we hebben andere dingen ook wel hier. Een broodje rookwas hebben we elke week. En pulled pork doe ik af en toe, maar dat maak ik op de barbecue. Dus dat doen we niet elke week. Het moet een beetje leuk blijven. Maar ja, zo over het contact met de mensen allemaal. Ja. Zo, dat houden we ons op de been ook. Ja. Jullie hebben ook Stam-TV. En wat houdt dat in? Stam-TV, dat zijn we vrij snel begonnen. Want we gingen natuurlijk vorig jaar half maart gingen we dicht. En het contact natuurlijk, dacht ik van gaan we uitzendingen doen via Facebook. Via Facebook, dat kon niet in verband met de muziek die we draaien. Dus doen we dat nu elke vrijdagavond via Twitch TV. Ja, nou ja. We zijn nu een jaar verder met Stam TV. Ja. Ja. Kut. Ja, dan kom op. Ja. Het is niet echt een heel groot feest. Maar ja, nou ja, goed. Hè? Het is wel een beetje een soort van jubileum uitzending. En slaat dat een beetje aan bij de Almeloers? Ja. Zeker. Ja, we hebben momenteel bijna 400 volgers. En dat komt ook mede omdat wij ook bingoavonden organiseren maandelijks. En doen vrij veel mensen aan mee. Als we dan kijken dat we ongeveer dan 110 mensen hebben een keertje gehad. Nou ja, maal 3 of 4 voor de avondklok natuurlijk. Hè. Dus, dan heb je toch wel een heel groot publiek wat je dan bereikt. Jullie hebben natuurlijk een heleboel prijzen nodig en bierpakketten moeten rondgebracht worden. Wie doen dat allemaal? Ja, dat doen we met ons personeel. We gaan iedere keer achter prijsjes aanvragen aan lokale ondernemers of ze prijsjes willen sponsoren voor die bingo. En dat doen we heel veel ook. En iedere keer hebben we prachtige prijzen weer bij elkaar. We hebben het al 5 of 6 keer gedaan of zo. En dan heb je toch elke keer minimaal 15 prijzen nodig, maar meestal hebben we er wel 30 of 40 per keer. En dus iemand die wint, die krijgt een paar meer prijsjes, zou ik maar zeggen. Dat kost best wel energie, hè, om steeds nieuwe ideeën te verzinnen. Heel veel energie, ja. Gelukkig hebben we wel heel veel steun van onze stamgasten zelf ook. Dus ook in de vorm van de Almelo Customs, die voor ons gaan fietsen. Dat hebben ze ook met kerstmiddag gedaan. Toen hebben wij een 24-uurs uitzending gedaan en zij gingen fietsen ondertussen. En ze hebben een GoFundMe opgezet en daar hebben ze heel veel geld voor ons opgehaald. Waarvan we dus echt weer een maand de huur hebben kunnen betalen. Dus waarvoor dank jongens, want ze gaan nog een keertje weer fietsen. Dat is met Hemelvaartsdag. We hebben weer een nieuwe GoFundMe opgezet. Ze gaan ditmaal gevolgd worden door, of ze hebben al contact. Een paar keer zijn ze in uitzending geweest bij 3FM. En als het goed is gaat RTV Oost ze ook volgen. Ze gaan nog een eindje fietsen, helemaal naar Emmekom-Paskum, wat ik heb begrepen. Zo, dat maakt dat jullie toch door die hele tijd heen kunnen. Ja. Maar ik denk dat ook jullie wel heel erg uitkijken naar het moment dat alles weer kan, dat het voorbij is. Heerlijk, ja.